In een loods in Harig werkte de man van Interbalk hut aan een gondel met daarop een echte houtzegerij op wetterkrijft. Als deze troch de luts vat, droogt het wetterred een zege aan. Heb je dat betaald? Dat is de onderroeiing. Op de zagen. Mooi en start. Dit wordt een hele grote installatie. Maar de organisatie van de feestweekenbalk had betocht dat nou ook Lietse gondels meid mij aan de gondelveert, om het wat makkelijker te maken voor de deelnemers. Nou, we willen altijd een mooie deelname hebben, met name dat mensen erachter komen hoe leuk het is om een gondel te bouwen. En dat kom je achter toch een keer te doen. Ja, we begrijpen wel dat er grote bouwwerken staan, dat soms een uitdaging is. Dus we hebben hier voor het eerst om een hele vlotten te werken. Hierachter zien we alle gehele vlotten, maar met name om hele vlotten te werken. En het leukste is nog dat eigenlijk niemand er gebruik van maken heeft. Nee, er binnen een aanleiding van die oproep en al die aandacht binnen wel degelijk met aanmeldingen geweest. Ik wil met het idee van we toch inderdaad een lietsvlot. Maar die bent toch alle keer op 1 of 2 vlotten uitkomen om toch wat meer de mij te maken. De gondelveert troch de luts in Balk is 9 weken 30 augustus.